Ik zou het wel leuk vinden, als ze vrouwen gingen. Nou, die ringen op een plekje, dan kom ik voor. Ja? Nou, dan zie ik even nog een plekje. Mijn naam is Render. Ik ben Foppe. Wij zijn gebroeders Douwers uit Brandgem. Ja, dat voelen ze ook al op, hè? Naar de kapper, hè? Ik loop altijd naar sneuren, even sneuren een beetje. Ja. Om 14 dagen, maar elke maand of een keer. En waar komt het vee waar? Uit Foutrum. Oké, bij de boer West-Oost. Daar ik melkte. Van Walter Zepman bezig. En ik kan altijd heel best met deze mensen opzitten. Ja? Ja. Maar altijd met mijn product wel. Dan vind ik meestal best net maar op de zitten kist. Nou, dan kom ik net bij. Ja, Giet het zou best maar foppen. Wat zei je? Giet het zou best maar foppen. Is het Ja, een aardige jongen? ja, dat is altijd wel heel handig, hè, met het vee. Hoe lang kunnen wij foppen? 10 jaar hier? Wop, hoe lang kunnen wij foppen? 10 jaar hier? Ja, meisjes. Minstens. Ja. Zolang dat wij vee van een orenboren hebben. En daar meldt hij en dan komt hij uit de wisseling en hij helpt wel mij in het land daarin. En dus zo lang kennen wij hem. Het is een hele goede jongen, een hele huddenwerker, een eerlijke Friese jongen. Ja. Ja. Ja, hij wil nog graag een vrouw hebben, maar ja, dat is wel nood, hij loopt er net slagen. Dus, Nee. dus maar ja, wie weet. Ja, er is nog iemand die een heel soort akkoord doet. En die een heel soort van vee weet. Wat moesten we er dan? Ja, boer natuurlijk. Echte boer? Ja, En dan melken? nou, dat weet ik nog niet. Oké. Maar wat is er zo leuk aan dan? Ja, ik ben er maar opgegroeid, dus ja. De wist hij is net oors. Nee, Nee. Maar een piloot worden of zo, dat goed nee, vandaan dat zou ik net zitten. Nee? Nee. En de broer dan? Nee, ik ga bij de leermevrouw werken. Ik wil graag ook boer worden. Ja? Ja, ik hou wel van dieren. Nou, dan zitten ze in elkaar en nog maar ik even een paar beesten van Hans hebben in veel. Had die hartstikke duins geworden, maar dan hij shot een paar net goede duins die komen. Oh, net Hans. Nou, dat is correct een stuk ding. Oh, nee, hij is zo van, Die maar hij is beesten nooit, ja. die beesten binnen een maand binnen tot lang bij. Dus dan gingen ze eigenlijk al een keer dunsje, maar dan hebben we net jongen. Nou, ik denk dat Fop weer toch is en dat is een van zijn kwaliteiten. Oh, we hebben te vieren hoe de cyclus de voorsteert. Oké, dat krijg ik even erbij. Hey? Hartstikke lang met de hand. Ja, ik wil even die pakken. Ja. Hey, joh, de sneeuw, dan gaan we werk doen, dan maak je de meeste sneeuw skin. Dus voor de week hebben we gewoon stroompompen bij, zo voor de mixer. En dat is een pomp en een mixer. Ik heb je materiaal wat bij mij past. Mijn broer jaren het al deed en ik heb voor de stroompomp. Nou, zei de trekker door werk en dan mijn broer de hele dag een jaar, maar de hele dag op het dik laden. Ik en nee, ik kom bij de put en ik krijg bij je koffie bij de boer. En mijn broer is al heel lang in, dan krijg je niks. Is toch wat makkelijker aan dan? Nee, want je moet het zelf makkelijk mooitje. En ik is wel de hele dag jaren en nou ja, ik bedoel, je makkelijk werken is ook makkelijk, is ook mooi. Nou, jij hoorde al dat een man nog eens een keer aan de vrouw moet. Wat vindt men daarvan? Ja, dat vind ik ook. Maar ja, hoe moeten we dat oplossen? Dat is heel moeilijk. Ja. Ja, dat is heel moeilijk, ja. Maar ja, vind dat maar even uit. Ja, want Joost zou dat wel leuk vinden als de jongens... Ik zou het wel leuk vinden, als ze vrouwen gingen. Nou, die ringen op een plekje, dan kom ik voor.
Ja, ik vind wel wat jammer hier dat ze net in je vinden kan. Ja, ik weet net wat je eronder maakt hier. Nee, nou hopen dat er wat leuke famkes sjorren naar Heer. Ja, dat hoop ik ook. Ja. Ja, dan mag dat onderkomt die op Friesland. Ja. Vind je niet? Ja, zeker. Maar dan ging je hier samen fut dat er een famkes hier is. Voort. Maar dan zie ik even, nou zie ik maar dan misschien dan net wel los in. Maar ik ga je nou net waaien. Zal ik me nou een beetje redden kunnen, dan doe ik het net. Ja, helpt dat meeschrijven. Ja, ik help even. Nou, dankjewel. Dan kan ik nog niet zo'n verder. Ja. Die viel van mooi om. Dat zou wel een beetje duizend worden. Ja. Dat is het nog, want dat is bij mij. Die viel van mooi om. De Magic Touch van Koppen, dat willen we wel doorbreken. Dat is die meneer Stik, hè? Dat, Ja. daar komt die kunde dan wel eens, zeg maar. Ja. Je moet er wel vol op hebben. En je moet geduld mee trainen. Als je net geduld hebt en zo'n wolk en één keer flipt er een samarijn. Maar als je net geduld hebt, dan mag je er net mee beginnen. Je moet dus een heel concentratie werken zelfs. Dan zijn we wat moeten hier aan bieden. Hey, is er nou ook mist? Nee, want ze een heel goed plak. Ik ga er net mis. Nee, er wordt heel goed op post. Het kost een paar centen. En ik heb me fosfaat. Ik heb wij wat kei meer melken. En een goed platje dat er wel wat wordt. Een goede jong veel pakken. Ja. En je hebt een goede help natuurlijk. We gaan goede help. Ja. Je hebt hem even knipt? Nee, je gaat hem net knipt. Nee, maar als ik dat kachelsatje ook zeggen van... nou, ik kan er net vol aan vernielen. Ja. Maar ben je wel wat vee, man. Ja. Fab is heel scherp. Als Fab een pink is, wanneer het bijvoorbeeld in die yoghamaand letter Kelly. En om mij had er een yoghamaand met jongen. Dan zei oh, die hek toen is een meneer Wolter. Dat weet je dan krijg. Ja. Als er dan wat naar Pat Kelly uitkomt, dan wie komt er achter tevoren. Dus zei van, wat has nou niet? Dan kun je niet in de schuld in. Is wel even een vrij, hè? Ja. Een kruis te maken, hè? Ja. En de man met de grootste moeilijker wel klaar.